Jene, mami, wat zijn nou kom mami, koekoek, mami, en nou zo gevaarlijk in te dieren. Het was vandaag een stressvolle game. Ja, mami, nou van Bluebirds en Bonneville United. Ja, nou is het. Yo, mami, nee. Pak het. My staat vergeet de rode kaart te krijgen. En ik is baie ontevreden. Ik blij maar niemand is. Mami, pik je rode kaart te krijgen. Hoe dan zo? De livery van mijn dag is omgekrapt. Huh. Yo, mami? Ja, maar Bonneville United heeft goed opgespeeld. Oh, nee, mami. Zo, hulle was die papjes laasie. Ja, dat is allemaal lekker sterk die gekomen. Oh, Bonneville United? Maar Bluebird is maar net zo'n bikkie. Die jene, mami. Ja, een dag van kapitein Eier. Kapitein Eier. Wat het Eier zo special gemaakt, mami? Kapitein Giers was weer recht. We zijn toch goed geleerd. Als ik klonk van Eier en voor DC zei, hij moet kwalen toe gaan. Dan is het aan in Japan. Oh, nee. Yes, Bluebird, ik is spijtig was je aan die, mami. Ja, jij wil ze zo vroeg en die bij de huis leeg. Ik heb lekker daar weer uitgemast. Stand. Ja, dan van DC, zijn voetschrok en lak. Hoe is dat zo, mami? Bij Tansikani in coaching. Zijn type dansje was weer aan. Terwijl hij te ijs gedrokken. Ja, Bluebird is wel net die best. Nee, geluk, mami, geluk. Nee, geluk voor mami, dus op een man. Bluebirds, als we aan de gang. Net zo mijn kant. Maar waar laat ik me klaar krijgen? Voor wat, mami? Voor die treintje rijden. En die hele pony wil blauw vef.